Dames en heren, jongens en meisjes, hier is hij dan, de dunste smartphone van dit moment ter wereld. De Huawei Ascend E6. Wat je als eerst ziet, het smartphone is natuurlijk de buitenkant. Hij is maar liefst 6,18 mm dik. Daarbij de dunste smartphone van heel de wereld. De achterkant, ja, is een beetje, ja... Het heeft een beetje een lijkt een beetje op papier, maar het voelt een beetje aan als metaalachtig iets. Hier het logo van de Huawei. Op de achterkant zit ook nog een speaker. Hier staat allemaal wat is gemaakt. Dan hebben we de camera. Hier aan de voorkant zit een 5 megapixel camera. Aan de achterkant een 8 megapixel camera. Hier zitten de knopjes, zitten maar liefst 3 knopjes op. De vergrendelknop. De geluidsknop, dus eigenlijk zijn het er maar 2. Geluidsvolume omhoog, geluidsvolume omlaag. Hier gaan de simkaart en de mini SD in. Hier zit nog een inplug voor de oplader en de USB stick. En hier zit voor je koptelefoon, kun je er hier in steken. Nu over de binnenkant van de telefoon. Er zit 2 GB werkgeheugen in en een 1,5 GHz quad-core processor. Ik weet zelf ook niet 100% wat dat betekent, maar het is allemaal geweldig snel. 8 GB opslaggeheugen, telefoonopslaggeheugen, waar RAM nog maar 4,7 GB over is als je hem opslaat. En het is een 4,7 inch scherm. Dat is vrij groot. Hij past nog wel in mijn broekzak, kijk maar. Bijna het overdruk. En het besturingssysteem is een Android 4.2.2. En natuurlijk draait hij ook alle apps. Ik zal het alleen de app laten zien dan. De trigger. Geweldig spel. Trekt bijna geen één telefoon dit spel. Maar de Huawei doet het. En dat is niet het enige wat hij kan, want hij heeft ook een mooi maakfunctie. Als je eigen kei lelijk voelt, of bent, of ja, het zit een dagje niet mee. Je zet gewoon mooi de mooi maakfunctie aan. Je zet hem op 10. Je richt hem op je eigen. De camera soepel wat. En boom, je hebt hem. Ook een handige app is de Hi Prepay app. Voor alle prepaid gebruikers van Hi, zoals ik, want ik heb geen abonnement, want ik ga altijd over mijn abonnement. Ik kan ook goed leven met wifi, maar ik heb het toch wel met de voordeelbundels van Hi. Je klikt er gewoon op een voordeelbundel, of je checkt je saldo, of je gaat opwaarderen. Het kan allemaal via de Hi Prepay app. Hij is gewoon helemaal. Je kunt hem natuurlijk kopen op. .nl.